Goejoen, het is die zo'n 20 jaar waar is. Dit is Bient. Miljoen aan tafel, de grutte baas van de culturele Haatstad, Tom van Dijk. Hij vertelt wat wij verwachten kunnen in 2018. En Marlies van Steen, in haar winkel kunnen mensen een tafel hieren om tweedehands gwot te verkopen. En dat is een groot succes. En Annemarij Bloem, die doekt mooi kop en kont in de Frieske taal. Het is simmer in Friesland, ek in Starem. Het is heerlijk waar, maar dat zal gauw verrooien. Voor altieten. Goed. Vriezen. Yes. Waar slaat dat op? Ah, dit is een mooie teaser. Vertel ik straks meer over. Nee, maar we hebben het maar die taalrubriek, hè? Want dat hebben we niet lezen vanzelf. Ja, de taalrubriek. Ik zal straks meer dingen vertellen over het Fries en de Frieske taal. En hoe we jongeren erbij beloeken kunnen. Nou, altijd goed. Nou, en aanstek weer een verslag van het Diepenlofspul in Kimswert. Nou, eerst naar de culturele Haatstad. Want morgen luidt bij elke nien in Friesland deze kranten. Oh, ik zal hem even goed beetpakken. Op de matten. Kun je hem even goed lezen. De kranten maken deel uit van een offensief om mensen warm te maken en te beloeken bij de culturele Haatstad. Nou, Tom van Dijk, directeur, welkom. Dankjewel. Nou, in het Nederlands, zal ik het wel. Die krant. Daar gaan we straks even over praten. Ik wil het eventjes over dit dingetje hebben, het logo. Ja, mooi hè? Ja, nou ja, dat zijn uw woorden. Vrijdag gepresenteerd. En toen, boem, was er een bommetje op sociale media. Nou ja, vooral op sociale media inderdaad. We hebben heel veel positieve reacties gekregen. Maar er waren ook een paar mensen die vonden het minder mooi. Maar dat heb je altijd. Minder mooi. Nou, dat is smaak. Logo, precies, kwestie van smaak. Daar kan je ook. Ja. Maar wat vooral ook bleef staan is... het is gemaakt door een bedrijf uit Den Haag. Ja. En niet door een Fries bedrijf. Ja, begrijpt u dat? Ja, ik begrijp het heel goed. Ik begrijp die emotie ook. We hebben van tevoren 5 bedrijven gevraagd om na te denken over onze website en eventueel de vormgeving en dat soort zaken. En er waren 2 Friese bedrijven die van tevoren een dag of 2 van tevoren afbelden en zeiden wij doen niet mee. En toen bleven er nog 2 Friese bedrijven over en eentje uit Den Haag. En die uit Den Haag had het beste voorstel en die hebben we uiteindelijk genomen. Ja. Ja. Maar dan kan je ook voorstellen dat er nu allemaal mensen zijn die zeggen... ja, kom op zeg. Jullie vragen ons nu, hè, begint met een offensief. Wees creatief, denk na over hoe wij in 2018 prachtige dingen kunnen doen. Ja. En dan laat je dat door die Hollanders doen. Ja, daarom ben ik ook zo blij dat je deze vraag nu stelt. Want kijk, het thema van de culturele hoofdstad is niet Meanskip, maar Iepen Meanskip. En dat is wel een heel belangrijk verschil. Wij kunnen alleen maar een succes maken van culturele hoofdstad van Europa. Dat is echt heel groot. Als we ook samenwerken met anderen in Nederland en Europa. Dat is de enige manier waarop het kan. Dus het is de bedoeling dat de hele Meanskip in Friesland meedoet. Maar dat die zich wel met het gezicht naar buiten opstelt en samen wil werken met anderen. En daarom vind ik het wel een heel mooi voorbeeld. En ben ik eigenlijk ook wel blij dat dit gebeurt. Want nu kunnen we gelijk uitleggen dat het gaat om de Iepen Meanskip. Ja, Iepen Meanskip. Maar Annemarij, dat is natuurlijk echt voor Friesland. Ja. Wat vies ervan? Dat het nou weer terug een hoordingen wordt? Ja, ik ben het helemaal eens. Ik denk dat wij de grenzen iepen gooien, maar net alleen nog in Friesland. Dus die soere Friesen stil. Nou, duidelijk. Hè? De kranten, zullen we er maar even bij pakken? Want ik vind het wel heel nieuwsgierig. Want ik heb heel die tocht van, ja, wanneer krijgen we nog eens wat jaren? Ja. Ik bedoel, 2018, ik heb er wel nog toch. Ja, dat is over 3 jaar. Nou ja, er staan een paar van de zaken in die je hem dwars zullen. Een paar concrete zaken. En ik heb ook heel wel wat jaren. Wat is nou persoonlijk jouw eigen favoriet? Waarvan je zegt, ja, dat is 2018, dat is het echt van mij. Nou ja, wat ik zelf heel mooi vind. Kijk, we gaan 41 grote projecten organiseren. En daarnaast hebben we ook nog een programma voor mensen die zelf heel veel ideeën hebben. En die kunnen ze gewoon aandragen. Dus we kunnen tot in 2018 kan je nog nieuwe dingen bedenken. Het is de bedoeling dat de hele Meanskip echt meedoet. Maar wat ik zelf heel belangrijk vind en heel mooi vind is... een van de doelstellingen van 2018 is ook om te kijken of we de... mensen die in de arme wijken wonen van Leeuwarden bijvoorbeeld... of we die op een of andere manier kunnen betrekken bij die projecten. Ja, want die Zuid Meanskip helemaal niks, hè? Dat weet je wel, toch? Nou ja, bij wijze van spreken. Hè, in Leeuwarden zijn er 3000 kinderen die onder de armoedegrens leven. En een van de doelstellingen van het project is... om minimaal een aantal duizend van die kinderen erbij te betrekken. En dat is mijn persoonlijke favoriet. Hoe gaan we dat doen? Ja, maar je weet nog niks. Jawel, want we gaan elk project wat we gaan maken... gaan we vragen van hoeveel van die kinderen betrekken jullie nou bij je project. Dus als er bijvoorbeeld een heel groot paard van metaal gebouwd wordt, een Fries paard, wat bij de afsluitdijk komt als een soort symbool, dan willen we dat kinderen daaraan mee gaan doen. Maar niet alleen kinderen, ook leermeesters, mensen die met pensioen zijn, dat er kennisoverdracht plaatsvindt. Dus dat mensen als het ware betrokken raken bij culturele hoofdstad. Ja, en dat vind ik het allermooist aan dit hele project. Ja. En denk je dat het slag is, Sil?
Krijg je nou een loeren van mensen die zeggen, ja, dat wil ik al mooi werkje? Ja, zeker. Want ik kom al heel veel in de wijken ook met de mensen aan het praten. En de mensen zijn ongelooflijk betrokken en willen dolgraag aan de slag. Dus het is nu vooral kijken van hoe gaan we dat precies doen. En dat is voor ons allemaal een soort ontdekkingsreis. Want niemand heeft het eerder gedaan. Het is groter dan wat er ooit gebeurd is in deze provincie. En misschien zelfs wel als evenement ook in Nederland. Want we zijn culturele hoofdstad namens Nederland van Europa. En ja, we moeten dat zelf met elkaar uitvinden. En de enige manier waarop het kan is als iedereen meedoet. Als de hele Minskip zegt, dit omarmen we. We staan hier achter en we gaan ermee aan de slag. En we gaan vooral kijken wat we zelf kunnen doen om bij te dragen aan het succes. Ja. Wil je hem je warm van? Had je hem dit zo jaren? Ja, ik denk dat het een ongelooflijke grote organisatie is. Ik vind het knap hoor. Nou ja, het is een enorme kans hè, voor Friesland. Zo'n Europese hoofdstad kost natuurlijk geld. Maar bij andere Europese hoofdsteden is gebleken dat dat geld minimaal 2 keer terugkomt. En soms zelfs veel meer. Dus bijvoorbeeld Liverpool is een stad die is helemaal veranderd omdat ze Europese hoofdstad zijn geworden. Die stad heeft helemaal zelfvertrouwen gekregen. Daar is echt iets enorms gebeurd. En er is ook 600 miljoen euro teruggekomen in de economie. Dus die steden die zijn blijvend versterkt. Ja. En dat is ook het plan wat we met Leeuwarden en Friesland hebben. Maar nou heb je nou zelf een budget. Je moet de fondsen voor ons komen, maar ik bedrijven. En heb ik begrepen dat bedrijven nog net erg happig binnen. Er kan nog wel wat bij. Je bedoelt dat we al het geld nog niet hebben? Nee. Ja. Nee, dat klopt. We hebben nu ongeveer 43% van het geld wat we nodig hebben om het hele project van het totale bedrag van het totale bedrag, ongeveer 70 miljoen, hebben we zeg maar echt hard vast binnen. Als het ware. En de rest moeten we de komende tijd gewoon nog gaan regelen. En dat betekent dat we gaan praten met gemeentes in de provincie, maar ook met bedrijven, met fondsen. We gaan kijken of er in Europa subsidies zijn te krijgen. Of er bij de Rijksoverheid nog geld te halen is. Nou ja, we gaan gewoon kijken hoe we het geld bij elkaar krijgen. En maar is dat nou in de lijn de verwachting, 43%? Ja, dat is helemaal in de lijn van de verwachting. Want in 2000 maar toch al 80% bij zeg maar in september van dit jaar zouden we al 75% van het geld binnen willen hebben. Want dan moeten we ook projecten echt gaan contracteren. Nou, je kan geen contracten afsluiten als je niet zeker weet dat je het ook kunt betalen. Dus dan moet je minimaal een bepaald bedrag op de bank hebben staan. En in 2016 moet 90% van het geld binnen zijn. Dus we hebben echt een hele klus te klaren nog. Ja. En persoonlijk, jouw eigen uitdaging nog. Je bent al een paar maanden bij je inwerken. Je wil eerst net komen om te vertellen wat je visie wie hoe je het zeggen. Heb je er nou wel een duidelijk beeld bij en even zonder Minskip te nemen? Gewoon, wat is in één zin? Nou ja, wat voor mij heel belangrijk is dat we iets gaan organiseren waar iedereen aan meedoet. En dat vervolgens ook leidt tot verbetering in de levens van mensen. Dus dat mensen ontdekken dat cultuur of zo'n groot evenement, zo'n heel groot feest, echt kan bijdragen aan verandering. En dat is zowel economisch, want mensen willen gewoon werk en banen. Dat is heel belangrijk voor Friesland. Dus als er allerlei innovaties komen door zo'n project, is dat heel goed. Want dan ontstaan er nieuwe bedrijven, nieuwe ideeën. Mensen raken met elkaar in contact. En als er op het sociale gebied iets gebeurt, als mensen die nu in een uitkering zitten, betrokken raken bij het project en ontdekken dat ze talenten hebben waardoor ze verder kunnen in hun leven. Nou ja, dat is mijn persoonlijke ambitie. Oké, in maart, dan gaan jullie naar buiten toe, geloof ik? Ja, we gaan we hebben nu de krant, dat is dus heel belangrijk. Morgen gaat ook de nieuwe website online. Dus dan hebben we eigenlijk een continu communicatiekanaal met de mensen in Friesland. Kunnen we steeds vertellen hoe het gaat, ook met de projecten. En dan willen we vanaf maart ongeveer echt fysiek ook de provincie in. En met de mensen gaan praten in de dorpshuizen en noem maar op. Ja, oké. Ik hoop dat er een hoop ideeën komen. Ja, succes met het geld binnenhalen hier. Ja, heb je hem nog ideeën? Misschien, plan? Ik zal er ook nadenken. Ja, misschien. Nou, want jou hebben goede ideeën. Want dat blijkt wel. Want we zullen het even hebben over jouw winkel. Een hele succesvolle winkel. De winkels in Friesland. De winkelstritten rennen leeg. Ja. En dat geeft me ook geweldig. Een mix is het van een kringloopwinkel en een rommelmerk. En het heet De Tafel. Of Mijn Tafel. En dan nog een mix met Marktplaats. Zit er echt nog bij? Ja. Nou, neem eens even mooi. Wat voor bedrijf heb je? Ik zit in Sneek, Mijn Tafel heet het. En daar kan je een tafel huren. Dat bestaat uit 2 planken en een rail. En dan heel simpel, meer is net. Meer is niet. En dan krijg je van ons stickers en dan kan je op verkopen wat je wil. Je geeft zelf de prijs, je richt de tafel in en je gaat weg. En wij zorgen dan voor de verkoop. De mensen kunnen online helemaal volgen wat ze verkopen. Dus ze kunnen de tafel bijvullen als die hard leeg gaat, zou ik zeggen. Als er veel voor wordt verkocht. En ze krijgen het per week per bank overgemaakt. Ja, dus had ik nou jong denk, mijn zolder zit grandvol. Hoe gaat het dan vervolgens? Nou, dan kom je bij mij en dan geef je aan wanneer je een tafel wil huren. En dan krijg je stickers mee. En wat kost dat, een tafel?
€20 per week als je 2 weken of meer huurt. Ja. Wat een idee trouwens. Hè? Ja, fantastisch. En je kan ook 4 weken in 1 keer huren. Maakt eigenlijk niet uit. En dit is echt gericht op de particulieren. Er zit zo nu en dan een ondernemer tussen. Maar het is echt gericht op de particulier. En er zijn van allerlei redenen. Mensen die gaan kleiner wonen. Of ze hebben een leuke verzameling. Maar de kinderen hebben gezegd, nou, ik weet niet wat je ermee wil. Maar wij hoeven het niet. Dus, nou ja, dus er is van alles te vinden. Ja. Ik denk dat er meer dan 30.000 artikelen in de winkel zijn. En het is lekker. Je hoeft net op zo'n kleed zien. Een mooie... Ik ben altijd van die mooie feesten. Hè? Koninginnedag, daar wil je er eigenlijk helemaal niet zitten. Kun je bij jou zitten. Ja. Maar jouw bedrijf is eigenlijk niet zonder de mensen die het verkeepje. Zonder die mensen die tafels hebben. En wij hebben even Ian opzocht in de winkel. Oké. Nou, je kent spul hierin zetten en deze winkel is 6 dagen per week en open. Ik hoef net het spul zelf te verkopen. Ik heb zelf ook nog werk, dus ja, dat is het grootste voordeel. Je hoeft net heen en weer te mailen met de meisje. Je hoeft er net op te wachten dat meisje komen opdraven. Ja, marktplaatsen moet het eerst wel thuis laten bezorgen en hier kun je gewoon rondgaan. En het is hier vaak wel gezellig. Ja, dat weet het zeker. Ik mocht zelf even filmen daar en het wie ik smoor er ook. En je hebt wel mijn klant. Ja, ik vind het fantastisch. Oh ja? Ja, maar ik heb gehoord dat het uit Finland komt. Klopt dat? Ja, maar wat wil je verkepen? Nou, kijken of er nog wat spullen over je hebben. Je had al logo's zo nu nee, de juiste nieuwe t-shirts en alle merchandising en zo. Dus, Maar mooi dat? Mooi nijproducten verkepen? Ja, dat maakt niks uit. Het mag nieuw, uit tweedehands, eigen gemaakt. Hè, want die zijn er ook bij, die allemaal eigen gemaakte producten verkopen. Dus voor iedereen wat wil, zou ik maar zeggen. En het komt uit Finland, hè? Ja, dat klopt. Mijn zoon is getrouwd met een Finse. En ik werd eind 2012 werkloos. En toen zei hij, mam, begin dit. En dus mam is gestart in juli 2013. En het loopt voortreffelijk, zou ik maar zeggen. Hoe kan dat eigenlijk, dat dit rint? Nou, we hebben een aantal dingen komen bij elkaar. Dus de economische crisis. Vroeger gaven mensen heel makkelijk hun spullen weg naar de kringloop. Nou denken ze van, nou ja, ik kan het zelf ook nog wel wat aan verdienen. De grote panden, die staan nou veel leeg. Dus de huren zijn anders dan 10 jaar geleden. Locatie, ja, dus bij de Wetterparten. Ja, dus ook veel toeristen natuurlijk in de zomer met de bootjes voor de deur. Marktplaats neemt toch af. Ook de markten waar ze moeten zelf gaan zitten. Ja, de vlooimarkten. Ja, Eelde had vroeger 6 grote hallen. Nou, ik geloof dat er nou nog 2 zijn bijvoorbeeld. Dus dit is een samenloop van omstandigheden. Ja. En ik denk dat iedereen bij ons terecht kan. Hè, met de kleine beurs en met de grote beurs. Er zijn mensen die op Etsy lopen of op Koper en de derde lopen. Dus er zijn ook verzamelaars die weten gewoon dat het steeds nieuw aanbod is in de winkel. Ja, want het kind staat te wezen. Er is een man die komt alle dagen en dan vervaskert hij zijn platen. Ja. Verkepen. Ja. En dan komt er altijd weer dezelfde op aan. Ja, want die vult dat gewoon dagelijks met een aantal platen aan. En echte verzamelaars die zijn veel te bang dat ze de verzameling niet kunnen aanvullen. Dus die komen ook elke dag. Ja. Nou heb je nou al 2 winkels en nog 8 franchises, dus 10 winkels in totaal. Ja. Hoe groot wordt dit? Onze ambitie is 50 in 3 jaar. Dus nou, dan ben je op deze leeftijd eigenlijk net goed genoeg voor de arbeidsmarkt en dan aan zijn dikke vette miljonair. Ja, dat is hartstikke mooi. Dat is nou weer het andere uiterste. Maar in ieder geval, de arbeidsmarkt was natuurlijk uitzichtloos. Ja. En dan is dit leuk. Ja, heerlijk. Zo'n positief verhaal was eventjes. Nou, bedankt, succes. Dankjewel. En misschien kom ik er wel eens even delven. Het zijn echt hele leuke dingen te kopen, inderdaad. Ja, we gaan naar Kimsut, want in dat dorp Rieders had daar op de grote pierbetanking van Toons die te doen. Peter Hardes, dat is de voorzitter van het dorpsbelang, die zocht er echt ook griezelig uit. Hij had nou 2 man vrijnaam om het project te begeleiden. En de plaats van de grote pier die wordt dus nijbouwd. En het hoogste punt is nou bereikt. Het verhaal dat leeft enorm. We hebben hier een soort mensen in het dorp die dus mij helpen. We hebben werkgroepen opstarten.
die hebben mensen onder hun krijgen. En die mensen hebben weer andere mensen erbij vregen. Dus het is als een olievlek enorm vlug in dat uitspreiden. En nou, ik wil haast wel zeggen dat uit het dorp waar je al een 150 tot 200 man zeg maar mij werken als vrijwilliger in de verschillende werkgroepen die erop binnen. En dat is wel een kans, want je krijgt meer eenheid in het dorp. En net dat die er net wie, want die wie er echt al wel, we hebben een soort vrijwilligers en die doen altijd een heel soort mijmekor. Maar dan krijg ik weer nieuwe mensen. Ja? Er zit een gatje. Oké. Dus ik ken hem Jan Witske best wel links of rechts? Oké, zoals net zei, ze PvdA links, maar best rechts. Oké. Ja. We staan hier bij de pleats, op het plak waar er vroeger ik bijna stier. En aanstaan wordt er de maaitakken op zetten, want we binnen op het hoogste punt omkomen. Ik vind het een prachtig project en de peergroep viert dat uit, maar die kent niks zonder de mensen die je wij uit Kemswerd. Nou, dat hele dorp door mij heb ik begrepen. En je bouwt het met elkaar, maar aanstaan bij de muziek, het koor komt uit het dorp, spelers komen uit het dorp. En het is natuurlijk een prachtig verhaal van Friesland wat je verteld wordt. Nou, Grutte Pier jagen elke keer eruit, maar wij willen ook graag dat ze weer omkomen. Dat vind ik wel een mooi thema. En ook hoe de meerskip ermee omgaat en hoe wij een iepen meerskip met elkaar willen willen. Ja. Nou, en dat is bij Dirk in hele goede hand. Dus nog alvast een compliment dat je hem dit ondoor en onpakken. En ik wil heel graag dit hechtepunt even mooi vieren. Zijn we die... Wij gaan hier omheen. Dan houden wij de letters beet. Dan maken we fatsoenlijk eronder stingen, want dat is dan... Ja, ik denk wel maar uit. Mooi. Even mooi mee mijn broeken. Mooi tasstemming van de directie. Maar ik ben nog iets bezig. Iepen meerskip van Kemswerd. Hartstikke idee. Jongens, ik zou zeggen, we zijn al een paar weken bezig, al een heel skoft. Eigenlijk ben ik wel 2 jaar bezig in Peter. 2 jaar lien. Zo lang wordt het vaak voordat je rustig gewoon een beetje nadenken over hoe kunnen we dit nou eens aanpakken. En er komen maar weer mensen bij. En het wordt grutter en het wordt grutter en het wordt grutter. Zelfs uit Makkum is nu al een koor dat zegt, ja maar dan willen wij echt graag meedoen. Harlingen door de koren en de toneelvereniging en ook al mee. Dus het wordt echt alleen nog maar grutter en grutter. Dus dat kan van 2016 dat we hier een grote voorstelling maken alleen nog maar. Nou ja, dat wordt gewoon geweldig. Dat wordt een volksgebeuren. Jongens, op Jim! Hey! Proost! Komt helemaal goed. Zo, en we zoeken terug. Maar je bouwt dus een borkerij om Maas in de fik te steken. Ja, het is een beetje jammer aan de ene kant, maar dat is wel het verhaal natuurlijk. Hè? 400 jaar geleden, op 29 januari 1515, is dit gebeurd. Grutte Pier, zijn pleats waren in de brandstutsen, terug de Saksen. En toen waren er lelijk. En toen waren er Grutte Pier. Dus wij willen dat echt herdenken, dat moment dat hij begon te strijden voor Friesland. Ja, het is uitverkocht, maar je ook kunnen de toons die het nog bijwezen. Like uw Facebookpagina en maak je kans op 2 kaartjes voor de vaststelling. En de winnaar van Juster is Titi van der Woude. Voor haar lezen de toons die 2 kaartjes kleer in Kemswerd. Een soort willen daar. Ja, Annemarije, dat is hier 1 keer in de maand. Maar die taalrubriek, alles wat hij opvalt om Friese taal. Nou, dat mag je nou uitsmieten. Onleuke dingen. Nou, dus verras u, wat heeft je al hier ontdekt? Nou, ik ga vanzelfs even goed aan het opletten geweest in media en vooral op social media gebeuren. En ik heb een soort Friese predictie en vond ik wel heel mooi. In december was het heek om Ljouwert te openen en daarvoor was het nog een loop organiseren. Draven. Te draven, ja. En wie mensen die staan met boeren aan de dik. Alleen het gaat daar even een beetje mis. Want ze hier daar een boert voor de voetgangers, de voortgangers hier. Als je hier... Ja, krijgt dat ootje en dat uutje moest even omdraaid worden, hè? Die foutgangers. Ik hoop niet dat ze foutgang binnen trouwens. Nee, nou dat kon toen nog wel wat laaien, hè? Dat is weer. Er waren geen auto's. Ik heb nog wat moois, jongen. Want Sipke Hoekstra die had een installatiebedrijf in Jestermar. En hij was op zoek voor zijn bedrijf voor een nieuwe slogan. En ja, om die dan te onderscheiden, dan is het zelfs wel heel leuk als het wat in het Fries dorst. Dus hulde ons Sipke, want hij betocht technisch dipke, bel je Sipke. Ja, prachtig. Maar technisch, ja, dat is vanzelfs wel mooi. YSK, maar misschien klink ik dan wel heel dat wist net te volle juffrouw. Ja, dat is weer. Maar als je na je shirt, dat er hem ooit op drukken lid, YSK. Technisch dipke, bel je Sipke. Zo is het. Ja, nou, ik heb hier wat mooi om. Ja, ik roek het. Ik roek het de hele tijd al. Ja, doe hier er al zin in. Ja, ik weet het. Van Diek?
Ja, ik dacht dat Worst? Van die televisieworst was, weet je wel. Een beetje dat best. Heb je zin in een stukje droge worst? Ja, wil je een stukje droge worst? Stuur ik dat even uit. Wat is dit? Wat heb je me Ja, de commotie, want de Friese taal verhoort, dat wisten we vanzelfs al lang. Maar zo'n 1 januari hebben we een nieuwe staveringsregel. Dat gaat over de oe. En de staveringsregel, dat houdt in. Sinds zo'n 1 januari is het zo dat de woorden mijn oe, die in het Hollands ek mijn OE binnen in het Fries ek mijn OE. En alle oren woorden binnen mijn een u, mijn kapje, mijn dakje. Dus dit droeg? Droeg, ja. Nou. Kom ik zo op. Ja. Als Friese taaldocent denk ik, yes, hartstikke mooi. De regel is hartstikke duidelijk. Ik ken al die uitzonderingen mooi hoe boord smieten. En voor de leerlingen is het zo helder als wat. Maar ja, als taalleerhaver denk ik wel spietig. Want we gooien er wel weer wat uit. En die uitzonderingen maken het een taal ook wel speciaal. En dat omdraaien van de tijd, dat doet me wat zeer oneren. Maar dit toch misschien wat zeer oneren. Want die vrouw verneemde droge worst, ja, dat is dus van Noah on. Droge is net maar OE. Dus droge wordt dan mooi u maar een kapje. Maar ik denk dat de droge worst dus al die tijd wel heel graag wat sissenwon had. Want anders had het zelfs altijd al onjoen dat droege gewoon u mijn kapje is. Ja, we zegen hem krekel voorbij komen. Ja? Prachtige bewerking van de worst. Ja. Maar is dat dan een groot probleem trouwens? Want er is mensen slaan ook wel hartstikke kop min, hè? Hoe die oe. Ja, het is wel wat. Maar ja, ik ben zelfs van mening taal verhoord. En een taal mat ik verhoren, want als je het verhoort, dan staat er uit. Dus ik ben voor die verhoring. En voor mijn leerlingen is het alleen maar mooi. Oké, prachtig. Ja. Ja, er weer nog meer commotie, want het liep-ei, dat kennen we dit hier wel vieren. Er wist het soort discussie geweest. En heel spietig voor de ijziekers. Ik voel nog wat moois op de social media, maar je moet even mooi lezen. Deze man die verslaat er helemaal in. Als ik lijpe eieren wil zeiken, dan wil ik lijpe eieren zeiken. Hij wist even net meer hoe het hem moest. Prachtig. Dus, dus het is een verfriesking van het lip-ei-ziekje. Dit is een lekker Friesisme is dit. Ja, oké. En ik heb nog een dingetje wie mee opmerken. Verleden week kwam Sander de Rauwe, listloeker van de CDA, voor de komende statenverkiezings maar een statement over de Friese taal. Want hij zei, we moeten de band verliezen tegen het broeken van het Fries. En Tomke en Beer Boelo hebben al zo lang de maat eens een nieuwe Shrek komen. Een Frieske Shrek. Ja, dat griene ding, hè, is dat? Die griene, dat wist wel. Maar dat denk ik, Sander, als dan maar de tijd maar in was, Shrek is echt sa 2001. Dat kan echt niet meer. Dus als we wat willen, dan maken we nou dus echt zien wat nou hip en happening is. Dus daar hebben we even nog nagedacht. En nou is Hiendal had de animatiefilm Frozen. En er heb je maar een liedstinkje voor nodig om daar Friesen van te maken. Dus maar even marchen en wat even mak is. Het is simmer in Friesland. Ek in Starum. Het is heerlijk waar. Maar dat zal gauw verhoren. Voor altieten. Goed. Toch nog een onbestaande tocht. Wij moeten het wie we willing vertellen. Een rothoen. Denk erom. Het is zelfs nog kouder als in 62. Een Ooststede-tocht? Tuurlijk. En dat vindt Jorrit Bergsma. Ja. Heerlijk, je hebt er even wat werk van in een soort wil op redactie. Ja, prachtig. Dan heb ik wat. Ja, dus advies? Ja, nou, ik hier nog een oproep. Als er mensen binnen die dit echt kennen, deel hem op Facebook. En toch de nijste, hipste animatiefilms in het Fries. Dit we die ons bandje en dan zwaar je ervoor dat Fries hip en happening is. Oké, dus dat je nou creatief binnen. Heet mooi kriegen in het Fries? Het gaat om de kinderen. Dus als u nu vanavond creatief bent, dan gaat u dit ook even inspreken op zijn Fries. Nou, we gaan ons best doen. Dan gaan we delen, liken, dan wordt er fijn. Ik ga mijn best doen. Het is in ieder geval een heel mooie taal, dat vind ik echt. Ja. Fijn. Oké, nou, volgens mij ben we klaar. Tegen dank, succes met alles wat je hem doorgaat. En ik zie daar hoe de morgen weg. Yes. Ja? Dit is Beent. Van nou, ik wens je een hele mooie jong verder.